belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat alles erop wijst dat er op 3 mei door de regering een versoepeling zal worden ingevoerd van de coronamaatregelen. Al sinds 24 maart zit het eiland in een lockdown, maar de enorme hoge aantallen van besmette personen lijken inmiddels achter de rug en ook de druk op het ziekenhuis is wat afgenomen. Daarom denkt de krant dat vanaf maandag 3 mei de weg open is voor het versoepelen van maatregelen. De Curaçaose overheid maakte gisteravond bekend dat er nog 700 geregistreerde besmettingen op het eiland zijn. Een week geleden waren dat er nog meer dan 2200 en een week daarvoor bijna 4200. Ook het aantal mensen dat is opgenomen in het ziekenhuis daalt snel. Dinsdag waren het er 60, een week daarvoor nog 89 en een week daarvoor 109. Op 6 april lagen op het hoogtepunt van de crisis 131 mensen in het ziekenhuis die waren besmet met corona, waarvan 41 op de intensive care. Gisteren was het aantal gedaald naar 60. Er liggen nog wel 4 Curaçaose patiënten op Aruba in het ziekenhuis op de IC-afdeling. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pensé en Aqualectra, ta honra de por servir y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos Danki para cumplir carga siempre con nos. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. O por seguir registrar y aplicar tranquil via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800-0135. Junto nos te contribui na mio Curaçao. In tegenstelling tot de daling van het aantal coronabesmettingen stijgt het aantal sterfgevallen flink. Op 27 maart waren op Curaçao 30 mensen overleden. Gisteren, een maand later dus, was dat aantal gestegen naar 107. Daarentegen stijgt het aantal mensen dat is gevaccineerd op Curaçao flink. Gisteren waren bijna 70.000 mensen die hun eerste vaccin hadden gehad. Bijna 20.000 ervan hebben ook al een tweede vaccin gekregen. Het multidisciplinaire controleteam van de overheid heeft gisteren boetes en straffen uitgedeeld aan verschillende winkels die zich niet aan de coronamaatregelen hielden. Volgens de controleurs blijven op heel Curaçao mensen ook na de verplichte sluitingstijd bij winkels hangen. Sommige zaken gaan door met het verkopen van producten terwijl ze eigenlijk dicht moeten zijn. Daarbij gaat het meestal om eten en drinken. Een minimarkt op de Ceruloraweg moet voorlopig dicht blijven omdat controleurs zagen dat er gisteren aan een groep klanten na sluitingstijd nog drank werd verkocht. Andere winkels kregen een boete. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Naar aanleiding van anonieme meldingen begin dit jaar aan het College Financieel Toezicht is een onafhankelijk onderzoek ingesteld. Die uitkomst is inmiddels bekend geworden. Volgens voorzitter Raymond Grades blijkt eruit dat er zich geen integriteitsschendingen of excessief gedrag heeft voorgedaan in het secretariaat van het CFT. Wel zijn er onzorgvuldigheden geconstateerd. Volgens de voorzitter heeft het CFT een voorbeeldfunctie. Het is volgens hem belangrijk dat iedereen bij het college volstrekt integer gedrag laat zien. Verder zijn naar aanleiding van het onderzoek de procedures rondom het inhuren van tijdelijk personeel en van buitenlandse reizen aangescherpt. In een uitgebreid interview met de Extra kijkt minister van Financiën Kenneth Gijsberta terug op de afgelopen 4 jaar. Zoals bekend komt hij niet terug als minister.
En volgens Gijs Berta heeft Curaçao de afgelopen 4 jaar te maken gehad met ongekende uitdagingen op financieel terrein. Volgens hem was er veel werk te doen, maar hij is blij dat Curaçao niet op een zwarte lijst terechtgekomen is. Gouverneur Lucille George Wout heeft gisteren ter gelegenheid van Koningsdag een toespraak gehouden. Ze riep daarin de bevolking op om vol te houden in de coronapandemie. Ook stond ze stil bij allen die getroffen zijn door de ziekte en de crisis. Tegelijkertijd benadrukte de gouverneur dat het Koninkrijk tijdens de coronapandemie zijn nut duidelijk heeft bewezen. Ook noemde de gouverneur Koningsdag bij uitstek een dag om onze unieke verbondenheid met de 4 landen van het Koninkrijk en de 3 openbare lichamen te waarderen en te vieren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.